man, een overname door Mexichem. Ja? U bent zich denk ik rotgeschrokken, of valt het mee? Nee, dat valt ontzaglijk mee. We wisten al vanaf het begin dat er een bod op kwam. Mexichem als bedrijf is bekend, omdat waar we al jarenlang met Mexichem dochters samenwerkt. Dus ja, ik moet zeggen, als Cor zijn we goed geïnformeerd door ons de board van directie. En hebben we ons wat dat betreft goed op de hoogte gehouden. En alle punten die wij als Cor belangrijk vinden, zijn ook in het merger protocol opgenomen. Ja. Zowel de financiële als de non-financials, zoals dat zo mooi heet. Ja. Maar bent u er blij mee dat Wavin wordt overgenomen? Ik ben Wavinist al meer dan 30 jaar. Voor Wavin is dit een hele goede zet. Je bent met hun samen de grootste eigenlijk in de wereld aan het worden. Of je bent de grootste zometeen. En Mexichem als bedrijf heeft ook een grondstoffentak erbij. Dat voor ons als industrie zeer belangrijk is. Maar bent u nou serieus blij? Want bij veel overnames volgen na een paar jaar in ieder geval vaak ook ontslagen. De afspraken die gemaakt zijn door het management zijn dusdanig positief te benoemen. Dat je meerdere jaren dekking zijn vastgelegd. En de hele structuur is wat dat betreft denk ik veel beter dan een hele andere gedeelte. Want zij zitten niet in Europa. Zij komen van de andere kant van de plas, zoals we dat noemen. En we kunnen elkaar aanvullen. En dan heb je denk ik hier meer een win-win situatie. Je kunt weer verder groeien. Je bent niet meer afhankelijk van het Europese gebeuren alleen. Je kunt weer uitbreiden. Dus er is een hele grote positieve synergie mogelijk. En je vist niet bij elkaar in de vijver, dat is eigenlijk wat u zegt. Dat is het meest belangrijk. Ik denk dat bij veel overnames het fout gaat. Dat men gewoon overneemt en dan elkaar gaat leeg houden. In dit geval, zij zijn geconcentreerd op Midden- en Zuid-Amerika. Wij zitten op Europa en een goede export naar het Verre Oosten en het Midden-Oosten. Dus er zit eigenlijk alleen maar een win-win situatie in. En ik ben echt niet bang dat dat banen gaat kosten op termijn. Dat is altijd mogelijk, maar dat is iets meer dat de economie het niet goed doet. Maar als je ziet, zoals Wavin een plan heeft en zoals Mexichem dat ook toelicht en zoals zij groeien, hebben ze mensen nodig. Dat zeggen ze zelf ook. Ze investeren ook in young potentials. Dus u bent blij met de overname? Wij zijn blij ermee. Nou, helemaal goed.